video. Vandaag gaan we een schelpentoren bouwen. Ja, en ik wil jullie eerst voorstellen aan Destiny. Ja. Zeg maar. Oh ja, en misschien ken je mij van de vorige twee video's. Maar niet echt de vorige twee video's, maar van andere video's. Ja. Maar laten we maar beginnen. Ik heb hier een zakje met schelpen. Ja. En Destiny heeft twee van lijmpotjes. Ja. Oké, okay, laten we maar beginnen. Ik maak hem even open. Ja. Ja, ik scheur hem wel gewoon even. En wil hem heel komen krijgen. Ik ga hem gewoon pakken. Ja, ik doe hem gewoon even zo helemaal eruit halen. Zo op een bergje. Ik zal het even niet zien. Jullie kunnen het niet zien, maar... Ja, ik doe het gewoon even zo snel. Zo zien we eruit. Zo zien de meeste schelpen eruit. Ja, zo. En vragen jullie af waar ik de schelp vandaan heb? Zo. Vragen jullie af waar ik de schelp vandaan heb? Nou, ik ging een keertje naar met onze nieuwjaar van Iran. Gingen we naar een plek aan het meer om te barbecuen. En dat klinkt wel raar, want in een meer... Dat is schelpen. Serieus. En ik heb er zoveel mogelijk verzameld. Ik heb ze nu wel. Ik heb ze nu wel al een tijdje. Want ik had eerst geen lijm. En nu wel. Ja, want die heeft Destiny meegenomen. Oké. Dus laten we maar beginnen. Ik pak. Trouwens, je moet wel beginnen met een grote schelp. Met een grote. Oké. Ja, deze is wel goed. Dit is de eerste. Oké. Welke is nou open? En deze was al open. Nee, deze. Oh. Oké, geef even. Nee! Oké, jij mag vasthouden. Maar dan wil ik het erop doen. Oké, dan niet. Ja, jij doet dan de schelpen erop. Nee, en kijk, want dit plakje heet. We doen ons de beurt met de lijn. Ja. Oké, trouwens. Ja, deze kunnen we weggooien. Hoezo? Want ik wou het eigenlijk zelf doen, omdat ik wou zeggen dat je... Ja, wacht even. Ja, hou deze even vast. Dan kan deze goed doen. Je moet het... Ja, eigenlijk moet hij zo gaan zitten. Zo. En dus moest je gewoon op dit gedeelte... Oh ja, oké. Okay. Ja, oké. Okay. Mag ik het nou doen? Je hebt hem heel even gedaan. Ja, die weg is. Ja. Ietsje meer anders pakken. Sorry van de tv. Ja, daar heb je een beetje last, denk ik van. Ja. En deze zetten we even zo. Okay, of ietsje meer. Ja, want die niet in de kast. Ja, nu ga ik het doen. Ja. Oké. Okay. Ietsje meer. Ja, echt een bergje. Nee, geen berg. Ja, wel van ons. Een bergje is wel echt te veel. Een laagje. Nee, niet zo. Nee, want het ding is dat plakt er helemaal. Ja, zo. Zo moet hij echt blijven. Ja, we weten trouwens nog niet eens of dit wel kan. Ja, misschien is het wel een flop. Ja. Oké, we moeten even wachten. Zou ik dan twee of restjes aan elkaar doen? Nee. Dan gaat het jawel doen. Nee. Want jij is het makkelijker. Waarom? Want dan gaat het sneller. Ja, maar jij doet twee kleine. Eerst nee, moeten dit alle... Dit was een grote. Je had niet deze gepakt. Wel. Ja, deze is wel gebroken, Melke. Waar? En daar. Wat? Chant. Weet ik. Maar moet je deze moet je lijmen. Oké, okay, even kijken. Dit is best goed. Hij zit vast. Yay! Ja. Gelukkig was het echt een opluchting. Anders moesten we deze hele video opnieuw maken. En niet meer maken. Want dat is te weinig. Niet. Daar zit een laagje op. Weet je nog die vorige? Bovendien, ook al is het dan wel een laagje, het moet wat meer zodat de andere stukjes ook goed zijn.
Oké, hou jij die nu vast. Ik ga verder met de volgende. Goed. Oké, ik ga verder met de volgende twee. We moeten hem eigenlijk vasthouden. We moeten het aan de achterkant vasthouden. En we moeten hem omdraaien. Dan gaat hij. Anders kan je. Dat wil niemand weten, dus niet. Je hebt wel anders iets te zien met de hoed. Ja, dat kan ook. Jullie hoeven niet per se met deze kleine schrapjes te doen, hè? Als jullie het ook thuis willen doen. Grote schrapjes, kleine schrapjes, het werkt toch allemaal? Ja. Zullen we deze even? Nee, nog niet. Jawel. Zo. Weet je, ze zeggen hier wel 1 seconde lijn tegen, maar dat is niet 1 seconde. Ja. Is dat eigenlijk wel 1 seconde? Nee. Dit is nagellijn. Ja. Geen wonder dat het zo lang duurt. Met nagellijn. Oké, deze is ook gemaakt. Ja, hou die er maar alvast op, maar de volgende wil ik wel plakken. Dan plak je, doe jij dan even alvast nog mee. Ja, maar dan wil ik deze straks daarop plakken. Oké, ik ga verder met de volgende. En deze gaan we op het laatst. Ja, de kleinste, dat zijn deze. Die doen we op het laatst. Oké. Het lijkt net wel een beetje dichtbij voor jullie, want Destiny deed heel erg bij met de hand. Maar het is echt klein. Ja. Klein. Oh, hij zit al aan K. Ja. Goed, deze hierop. Ik hoop dat hij niet gaat omvallen dadelijk. En als hij omvalt, dan plakken we met plakband. Nee. Na de video. Nee, dan komt er weer met dit. Nee, dat gaat te lang duren. Echt niet. Nee, dat. Maar we doen het niet. Ja. Oké, ik hou hem even goed vast. Oké, ik maak ook even. Ja. Kijk hier goed. Deze. Met. Deze? Ja, doe die maar. Oké, dat was een beetje een grappig stukje. Wacht even. Oh. Mens, help! Oké, deze gebruiken we niet meer uit. Punt eruit. Okay. Gebruik je die schap maar. Ja, die moet je trekken. Trekken. Maar die is. Ja, okay. Ja, gebruik. Ja, doe jij die? Ja. Ik pak onze stapel erbij. Ja. Dit is hem tot nu toe. En nu ja, ik best wel groot hoor. Ja, weet ik. Dus weet je dat de nieuwe eigenlijk goed. De wat? Oké, laat maar. De klant overleef. Zo. Lekker veel op. Mijn vinger zat bijna vast. Zo, en nu. Wat doe jij? Jij erop. Oh, dat is een berg. Ja. Ik dacht, waarom is dat zo veel? Een krachtburger. Ja, dit is SpongeBob. Ja. Geen wonder dat hij het zegt. Ja. Oké, mijn vingers. Nee. Daarom moet je daarmee uitkijken. Ja, maar weet je waarom dat gebeurde? We doen er te veel lijm op en dan stroomt het naar beneden. Tesla. Ja, en deze is te weinig. Beneden. En we zijn al 9 minuten hiermee bezig en wel pas dit. Wauw. Ha, we wou hetzelfde zeggen. Hebben we ook gezegd. We wouden. Gekkie. Ja. Oké, weet je wat? We gaan snel door. Deze zijn ook uit de bestemming. Hoezo? Die hebben we al gebruikt. Echt? Ja. Waar gaat dan die? Ja, die uit elkaar vielen. Oké, dus. Ouwe, die zit nou ook aan mijn vinger. Als we een schelpentoren willen maken, moeten we echt heel goed. Die kunnen we nog steeds gebruiken, hè? Weet ik. Maar die doen we even op laat. Ja. Ja. Want nee, dan drogen we die dat even. Gaan we niet gebruiken.
Ja. Nou. Dat ding pakt helemaal. Oké, mijn hand zit. Ja, vast. Mijn vinger. Die is onder de lijn. Hey! Maar boeien. Wow! Wat nou weer? Wat is er weer mis met jou? Die zat aan de placemat. Nee! Mijn vinger zit eronder. Je vinger zit eronder. Hou op. Oké, waarom doet deze het niet? Wel trek. Dun. Ik denk dat dit niet gaat lukken. Denk ik wel. Wauw. Wat doe je? Jij zit nu midden in een video naar SpongeBob te kijken. Ja. Hij is echt saai. Waarom kijk ik dus naar? Oké. Oké, dit blijft niet goed aan elkaar plakken. Auw, mijn vinger. Auw, je vinger. Oké, dit gaat heel lang duren, want ik heb hem nog steeds vast. Oké, trouwens, laat en hij even. Valt. Trouwens, laat even in de reacties weten of dat het leuk is. Ja, en of je denkt dat dit dan het eind van deze video echt een toren is geworden. En dat het aan elkaar blijft plakken. Ik denk. Maar wel gewoon nu, hè, terwijl je de video kijkt. Niet al het laatst dat je het al hebt gezien. Anders is het ook niet zo leuk, want dan weet je het al. Ja, dan speel je vals. Ja. Ja. Ik heb er nu een beetje meer lijf. Oké, ik ben hier nou al 1 minuut mee bezig. Ik hier mee 2 minuten. Ja, maar ik bedoel dit de enige, hè. Want hij plakt niet aan elkaar, kijk. Ja, bij mij ook niet. Huh? Even een nieuwe pakken. Ah, je vingers plakt het wel. Je vingers zitten onder de lijn. Oké, eindelijk. Ik ben klaar met 1 kleine. Nee. Oké, ik ga verder. Zo. Oh, zijn lach is zo irritant. Ja, van SpongeBob bedoelt ze. Ja. En trouwens, ik weet niet of jullie dat kunnen horen, maar hopelijk van niet. Nee, ik hoop het niet. We kunnen nu dadelijk kijken. Ja, dat weet ik. Dus we kunnen kijken of dat hij. Ja, straks. Ja, straks na de video. Anders moeten we weer opnieuw beginnen. Ja. Ja, dat nee. Hij zat vast, maar omdat mijn vinger aan de bovenste schelp vast zat en ik drong een beetje, ging deze ook los. Ja, wow. En deze. Dit gaat niet lukken. Dit gaat gewoon niet lukken. Dit is een flop. We gaan hem niet stoppen, hè? Nee, toch? Zoeken? Mijn vingers gaan dood. Nou ja, we doen alvast de schelpen die al goed zijn even vastpakken. Dan hebben we op het eind misschien wel een heel klein torentje. Maar dat maakt niet uit. Want dan. Maar dan hebben we toch een toortje, gemaakt. Ik echt met deze lijm die ik nog niet gebruik. Hadden we maar secondenlijm in plaats van nagellijm. Dit is secondenlijm. Secondenlijm is nagellijm. Ja, maar nagellijm heeft een stofje minder, zodat je het nog ooit van je nagel kan halen. Ja, gewoon iets minder. Ja, secondenlijm ook. Maar dan ietsje minder. Ja. Even wachten, het is een beetje lang, want een beetje lang. Oké.
Jij houdt gewoon nog van SpongeBob. Elke keer dus de video kijk je naar de tv. Naar SpongeBob. Maar ik hou er niet van. Ja! Ja! Precies op tijd. Ik wil precies op hetzelfde moment als jij. En deze hij wordt wel een beetje instabiel. Nee, want hij zit ook met de lijf. Ja. Oh, ik doe zo. Nee, doe niet. Jawel, kijk zo. Oeh, je weet niet wat ik wil doen. Ja, niet doen. Hoezo niet? Het moet. Ja, anders. Nee, wacht, zullen we het gewoon... Want nu gaan we het anders doen. Je hoeft het niet op elkaar te lijmen, maar... Je doet gewoon schelp voor schelp opleggen. Dat is veel makkelijker. Geef dan in. Laat oh, jij maar... maakt een bergje, ik maak een bergje. Klaar. Oké, dat is mijn bergje. Wat? Waarom wil je eigenlijk twee bergjes maken? Want als deze of mijn ook klaar is, kunnen we op elkaar doen. Ja. En mijn vingers zitten onder de vieze lijn. Ja, maar misschien moeten we toch gewoon twee bergjes houden, want straks krijgen we ruzie om wie mee naar huis krijgt. Nee, want ik wil hem niet, want het zijn jouw schelpen. Ja, oké. Waarom kijk je? Oké, laten we verder gaan. Stoere lijn. Zit aan mijn vingers geplakt. En ik moet lekker met één klein dingetje. Oké, zo erop geplakt. Hoezo krijg jij een bel en ik een niet? Wat? Oké, geplakt. Zo, even wachten. En we zijn hier nu al 17 minuten mee bezig. Au. Voor dit. Zullen we gewoon even heel snel door? Het maakt niet uit dat alle schappen straks niet op zijn. Als we maar iets hebben, dan gaan we na de video. Ik ga gewoon nat doen. Nat en dan nog zo. Niet nat maken. Nee. Oh. Zo laten en dan gaan we door. Oké, ik heb al zo'n torentje. Waarom doe je dat? Ik weet het niet. Kijk, I don't know. I don't know. Wauw. Waarom zeggen ze dat? Dat was... En op tv. Dus ja. Denk niet dat het bij ons thuis was gebeurd. Nee, denk dat alsjeblieft niet. Oops. Als jullie het hadden gehoord tenminste. Ik hoop het niet. Nee, ik ook echt niet. Nee, hij gaat weer los. Ja, bij mij ook. Hij zit aan. Hij zit aan. En hij is weer los. Wat? De berg? Nee, twee stukjes. Oh. Wat zo? Waarom sta je überhaupt oud? Ik weet het niet. Waarom? Ja. Er viel alweer een schelp. Wauw! Ik lach dan niet tot. Om niet aan af. Ik had het helemaal in mijn hoofd. Oké, ik lach dus wel omdat. Want dat was het best raar. Hopelijk hoorden jullie het weer niet. Ik ga gewoon weer. Auw. Wow, mijn vinger staat gewoon vast. Dacht ik. Kijk, ja, je kan dat helemaal niet zien op camera. Wel, bij mij wel. Op camera niet. Ja, stop nou maar. Niemand is geïnteresseerd in jou. Ja, ik sloeg haar, ja. Boot niet. Ja, ik keek bootje. Dus
Ze keek niet boos. Ze kijkt er altijd als ze het raar vindt. Echt niet. Echt. Oké. Volgende. Mag ik die lijn wat draaien? Deze was... Hm? Ja, wacht. Voor deze eerst was. Hoor ik nog niet. Omdraaien. Wacht. Eerst wil ik dit even. Ja. Dan kan je ook net goed met deze lijn doen. Nee, dat kan niet. Dan ga je zeker weten lang doen. Nee, ik zet gewoon eventjes zoals ik het net ook deed. Op allebei de kantjes. Ja. Waarom? Gewoon geen vallen. Ik kan het al helemaal niet, maar oké. Deze is gewoon van binnen, ja, niet meer goed. Ja, deze is gewoon opgedroogd, dat kan niet meer. Nee, jawel, je moet hard drukken, hè. Ik weet niet. Ja. Gewoon zo drukken, hoe je een pen was, dan moet je drukken. Zo, ja, oké. Nou, dit is nog best hoog. Voor zulke kleine schrapjes die echt totaal niet kunnen plakken met nagellijn. Ja. Jullie vragen je vast af waar ze was, maar ze deed gewoon heel zo laag. Helemaal zo. Ja, omdat ik geconcentreerd ben. Ja. Oh. Oké, zullen we weer niet zo heel lang meer doorgaan? Nee, nog heel eventjes. Ja. Want dit gaat echt duren. Heel lang. Daarvoor een keertje wou ik een video maken. Dat uiteindelijk niet is gelukt. Waarom? Want die video was uiteindelijk 54 minuten geworden. Deze die heb ik maar niet geüpload. Welk? Die heb ik al verwijderd. Was die leuk? Leuk? Ja. Over wat ging die? Tekening maken ook met paaseierschillen. Ja, jij weet vast niet wat het is. Jawel. Oh ja, wat die heb je gezien. Ja, die in de tekening. Ja, ja, oké. Zullen we die... Zullen we dadelijk weer een video doen? Ja, misschien. Maar we krijgen ook straks bezoek. Dus hoe laat? Avond. Ja, dat is nu. Weet ik. Maar wel straks. En ik zei straks. Jij zei zo. Oh ja. Zo. Hij zegt zo, wat moet jij hier? Ik zit de hele tijd aan mijn vingers te koken. En als dit op mijn kleren gaat, ik weet, doet het echt pijn. Pijn? Ja, dat prikt. Oké. Dus uitkijk voor je kleren. Ja. Eén tip uitkijken. Als je dit thuis gaat doen. Met nagellijm of secondenlijm. Ik zou het gewoon thuis bij jullie doen. Ja, met kinderlijm. Of tenminste anders lijm. Andere lijm dan dit. Deze. Maar zij heeft roze, kijk. Die heb jij me net gegeven. Gekko. Ja, ik heb een witte. Kijk waar ik ben. Kijk, ik ben al hier en ik ben hier. Ja, want ja, omdat ik word steeds meer. Nee, omdat ik die grootste. Toen waren we samen. Ja, oké, laat maar. Dun, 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 dun. Kijk, er zit een voet aan mijn vinger vast. Wauw, ik zag het. Oké, ik praat een beetje zacht, oké. Dat was een robot. Oh, zo. Hoorde je dat? Ja. En hopelijk hoorde je dat al helemaal niet. Nee, want het was een beetje raar. Heel erg raar. En niet raar op een normale manier. Maar op een heel ander niveau. Ja. En echt heel anders dan je denkt. Tenzij Arshin of Arman hier naar kijkt, die denken er echt meteen aan. Ja. En ik weet waarom. Denk ik. Oké, we zeggen dit wel na de video tegen elkaar. Maar.
Mijn vastgeplakt. Ja, dat is vastgeplakt. En dan hebben we nog heel veel schapjes. En de kaartje. Doe even niet. Doe even niet. Doe even niet. Hey, ik heb ook meteen echt een groot in mijn handen. Als je die erop hebt geplakt, dan moet je even niet meer opplakken. Hoezo? Dan gaan we het aan elkaar plakken, want dit gaat echt te lang duren. En dan nee, gaan we ik wel nog één. Nee, dan gaan we wel verder na de video, want dit is wel genoeg voor de video. Ja, oké, we plakken het maar niet aan elkaar, maar we laten het wel zien. Nee, die is nog niet vast! Jawel, zo is het wel goed. Oh, wacht. Die van mij is juist niet eens vast, want ik had er geen lijm op. Heel leuk. Okay. Zo zou het eruit zien. Nee. Zo zou het eruit zien. Als je in elkaar zit. Ja, dus we gaan hem nu doen. Nee, dat gaan we niet doen. Jawel. Oké, wacht even. Hoe zat hij ook weer? Oké, dan moet je heel die schelp voelen met lijm. Als hij maar niet los raakt. Ja, doe heel veel. Ah, we winnen hem vast. Zo op. En nu gaan we vast plakken. Oké. Die televisie lijkt ons van meer af dan op de film. Ja. Video. Ja. Hier zit er echt onder, is echt irritant. En dit blijft niet aan elkaar plakken. Geef eens. Omdat. Nee, niet doen. Dit is mijn torentje. Dit is jouw torentje. Geef die allebei. Geef eens. Waarom? Ja, plak het maar hier zo. Volgens mij is het een beetje te hoog. Ja, leg het er maar op. Er is iets op mij gevallen. Lijm? Ja. Deed dat pijn? Nee. Oh. Zie je wat het niet brandt? Zie je? Zie je? Het is gewoon op mijn broek. En dit is een hele dunne broek. Want, bij een dikke broek doet dat echt pijn. Mij doet het in ieder geval wel pijn. Misschien. Maar jou? Maar niet. Nee. Omdat jij het misschien bent gewend. Nee, ik ben bijna nooit met secondenlijn, maar toch. En ik voel gewoon niks. Kijk. Heel mijn vingers. Nee, onder mij, maar jullie kunnen niet zien. Oké, leg het. Leg het. Ah, nee. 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 Van welke toren was dat? Van mij. Was de bovenste? Ja. Die moest ik even vastplakken. De bovenste was juist van mij. Oh. Niet, de bovenste was van mij en de onderste was van jou. Dus deze was afgebroken. Nee, de bovenste. Jawel, deze was afgebroken. Kijk maar. Oh ja, die was van mij. Mijn vingers! Ah! Moet die van mij plakken? Oké, dit is dus een hele grote flop geworden. 4 duimpjes omlaag. Stop nou maar met je duimpjes. Oké, dit was het dan weer voor deze video. Doe even een duimpje omhoog en abonneer op dit kanaal. En tot de volgende video. Doei!